hoe lijkt het? Ben je wat creëers? Nou, dit ben mooi bij hem, jongen. We gaan een hele reis maken. Deze cel komt uit Denemarken mooi. En hier zit je dan het hele hier op de wachtskin. Van augustus ben we er dan ook mooi. En dan we de laatste verkocht hebben, dan praktiseren we weer hoe we het volgende jaar hebben met. Dus ja, wat mij betreft mag het hele jaar kruis blijven. En wie dit nooit een spannend moment? Ja. Dit is de eerste keer dat ik ze in één keer maar een vrachtauto krijg. Ja, je hersen wordt jong van het maar het is altijd maar een rouwwachtje wat je krijgt. Maar wat voor gekke uitvindingen dit? Het is een boor om ervan te zwaaien dat de been altijd mooi recht zit. Het poortje dat komt onder een gas. Dan zetten we het topje hier in de afstandhouder om. Dan zit er mooi recht op. Ja, en nou zit er vast. Dan zit er vast, dan zit er hartstikke mooi recht op. Dan kan er mooi met teeltjes met de meesten de kamer in. Dan kan je hem nog maar optuigen. Godverdomme. Hoe ga je 4? 4, ja. Man, wat is het probleem? De pellets zijn te zwaar. Door de potten, zeg maar. Ze zijn allemaal pots gedrukt, deze bomen. Dus met oppompen gaan de pellets doorhangen. Remco, we hebben een lietse crisis. Een crisis. Ja, maar ik ga ervan uit dat ze het er wel uit krijgen. Nou, dan komen ze morgen. Ik ga luisteren naar Kriesbeenvirus. Ja, en ik hoop natuurlijk dat er in Akrum nog veel meer mensen zijn die de lijst van hebben, want dat betekent dat ze al hier bij mij komen om Kriesbeen. Rustig maar, Branko, hè? Rustig maar, Branko. Kom maar, Branko, we gaan mooi naar huis, hè? Kom maar. 1, 2, hup. We gaan een hele speciale hond. Ja, een Jack Russell en een Branko. We hebben hem eigenlijk sinds 2010. En nu krijg ik 4 jaar oud. En ja, hij is wel heel bijzonder. Goed zo. Goed zo. Mama, mooi bij een kersentje. Goed zo. Het is toch een brave hond, hè? Koffie, Knus? Oh, lekker. Waarom is hij zo bijzonder? Hij blaft net, maar hij jongt. Bij een bepaalde type gloeden wil hij meedoen. Oké. En ik, ja, eigenlijk vanaf zijn eerste jaar is er ja, toch wel heel erg gefocust op een bepaald programma van Omroep Friesland. Nou, dat is toevallig dat wij hier binnen. Ja, dat is heel toevallig. Maar ja, goed, zoals wij zeggen, onze Branko, de grote hoen, grut, Jack Russell is net grut. Maar wel heel apart dat er dit doet. En ja, hij, als ik het heel eerlijk zeg, hij is wel een hele grote fan van Heer.
vooral als er de tune jet van hij er sowieso wel heel attent en wil hij graag dat programma volgen. Wij dachten eerst van, nou ja, dat zal één keer hadden dat in. En denken van, nou, dat zal wel één keer en dan is het gebeurd. Maar dat bleef net bij één keer. Dat waren wat 2, dat waren op een gegeven moment wel, nou, elke dag. Dus het was verbaasd dus een beetje. Totdat we nou 4 jaar verder binnen en meneer is nog nooit weggestopt. Meneer wordt altijd beheer, daar moet meneer Nation net missen. En het allermooiste is nog, aan het einde van bij het item Samen een moment, nou, dan begint er. Dan wordt er mee weer letten en dan begint meneer de jongen. Het nieuwere daarvan is dat er het alleen nog maar bij Heer doet. Omroep Friesland. Het is zelfs zo, als wij bijvoorbeeld boven binnen, en we hadden net in de gaten en de televisie staat nog in de herhaling van Heer komt, dan doet meneer het ook uit hemzelf. Dus ik had er hier alleen nog in de kamer is dat er het. Dus dat is voor u al een teken van, hey, hij vindt dat altijd leuk. Dus je hebt een heer-fan op jouw poorten in huis. Wij gaan een hele bijzondere heer-fan. Ja, iemand die net praat, eigenlijk misschien net eens kleurshot en jongt bij Samen een moment. Woo!